Ja, Vlien Wieke, Roelof, die is toch nogal voel. En dan vooral over het feit dat Lars Lamboy net om tafel ziet. Nee, ja, is die afspraak is afspraak. Nee, ik ben nog steeds lulk. Nog steeds? Nee, afspraak is afspraak. Je moet gewoon komen als je zegt dat je komt. Maar het goeie nieuws is... Praat nou al Nederlands trouwens, hè? Ja, dat mag net. Maar wie zit er aan tafel dan? Lars Lamboy, natuurlijk. De technisch ja, manager van SC Cambuur en vanzelfs Ecu's collega Andor Faber. Wat is nou de eerste vraag die zo stellen was? Meteen die olifant uit de kamer. Waarom was je er vorige week niet? Om tafel. Ja? Heerenveen en Cambuur kwamen de weekend net in actie. Toch valt er weer genoeg te bepraten. Bigeleaks oer waarom Lars Lamboy net altijd de telefoon opneemt als Andor Faber hem belt. Mijn naam is Arjen de Boer en dit is de sportcast van Omroep Friesland. En ze zitten nu aan tafel. Andor Faber, Roelof de Vries en Lars Lamboy. Ja. Lars Lamboy, technisch manager van Cambuur. Ik mag het gelijk maar vreetje. Hoe gaat het? Met mijn duim? Of, Ja, een thumbs up, hè? Even zo voor de Ik heb heel veel duimpjes gegeven de afgelopen dagen. Wat is er gebeurd? Want de duim zit in het verband. Nou ja, ik een beetje dom geweest. De stalen pui tegen mijn duim gegooid. Van de achterdeur. En daar heb ik er niet van gewonnen. Hebben we niet van gewonnen? Nee, ik heb er niet van gewonnen. Was het een frustratie uit een misgelopen transfer of was het wat anders? Nee. Ik baalde zo erg dat ik vorige week deze podcast heb gemist. Dus Oh, mooi. Ja, want dat is een mooi bruggetje, Roelof. Want jij hebt natuurlijk een brandende vraag. Nou ja, heb ik een vraag? Ja, nou, Roelof is boos. Volgens mij een commentaar. Ja. Nee, ik denk dan altijd, je maakt een afspraak. En dan zeg je, dan kom ik. En als je dan vervolgens niet komt, denk ik altijd, dan ben ik een beetje teleurgesteld. Ja. Nu vraag ik me af, heb je misschien een hele goede reden gehad om niet te komen? Ja, het schijnt dat de laatste dag van de transferwindow was. Maar dat wist je daarvoor ook al. Ja, heb ik het zo hard toegezegd dan dat ik deze stemmen zou komen? Volgens Arjen de Boer wel. Sorry, Lars. Ja. Oké, dan is het mijn stomme fout geweest. Excuus, mea culpa. Is het geaccepteerd, Roelof? Er staat wel 1-0 achter. Misschien had ik iedereen verwacht... mag fouten maken. Robert van Persie hamert daar ook altijd op. Hè. Je moet fouten durven te maken. En ook toegeven dan daarna. Dus dan bij deze... Ja, als ik het heb toegezegd, dan is het bij deze excuses dat Maar het weet je niet of je het hebt was. toegezegd? Nou jongens, ik Dat denk is- dat dit onderwerp is. We gaan weer door. Trouwens, heb jij een telefoon? Vond je het toch gemakkelijk? Ik heb wel een telefoon, ja. Ja, heb je maar bij je? Als Andor belt, dan zet ik hem altijd op stil. Bel hem eens gewoon. Jongens. Ander bellen. Bel hem gewoon even testen, bellen. even Ja, even kijken. bellen. Daar staat ook niet Andor, maar er staat gewoon niet opnemen. Ik hoef ook amper te zoeken, want dit is gewoon de hotline van de afgelopen 4 weken. Dus staat gewoon bovenaan. Maar Hij gaat over. hij gaat over. Ja. Maar wil je hem eens opnemen? Kijk, Is het- kijk, is het- kijk, even kijk, kijken. staat- Ja? Ja. Staat Omroep Friesland, Roelof de Vries achter. Nee, dat snappen we wel. Dat snappen we wel. Dan nemen we niet op. Maar zullen we gewoon afspreken, Lars, dat je toch wat vaker opneemt als Andor belt? Want ook daar zit de enige frustratie. Ik heb het begrepen. Maar is dit nou uitgesproken dan tussen jullie? Want wij hebben nu uitgesproken. Wij kunnen nu door één deur, door één stalen pui, kunnen wij nu met z'n tweeën. Maar Ik zou die stalen pui niet doen. Oké. Maar Er zit geen frustratie. Ik heb het vorige week genoemd en we hebben het er ook wel eens over gehad. En dan ben je het kwijt. Je hebt een tegengesteld belang natuurlijk in die zin. Of niet helemaal tegengesteld, maar wij willen op zo'n deadline day natuurlijk voor de supporters, voor de mensen die Omroep Friesland volgen, willen wij het laatste nieuws melden. Ja. En een technisch manager die heeft ten eerste niet altijd belang bij dat het laatste nieuws naar buiten komt. Dus En ten eigenlijk zeg tweede- jij met heel veel woorden van... Je hebt er wel begrip voor dat als jij 26 keer belt, dat Lars geen enkele keer opneemt. Nou ja, ik vind het jammer, want wij willen natuurlijk ook in de podcast, maar ook via onze andere kanalen natuurlijk de supporters op de hoogte houden en onze volgers. Dus ik vind het wel jammer, maar ik begrijp het wel. Ja. Ja. Want Nou ja, voor de duidelijkheid, ik vind om het toch wel enigszins serieus te houden, want we maken er ook een beetje geintje van. Maar het gaat er over het algemeen ook om dat je niet ja of nee zegt tegen ons. En je kunt niet altijd de telefoon opnemen, dat snappen wij ook wel. Daar gaat het niet om. Maar dat je, als je nee zegt tegen de media, dan zeg je eigenlijk ook nee tegen de achterban. En daar gaat het natuurlijk een beetje om. Dus als je kunt niet altijd iedereen van informatie voorzien en je bent druk, dat snappen we ook wel. Maar ik heb het ooit met Johan Hansma bijvoorbeeld. Ja, maar Lars heeft geen nee gezegd. Lars heeft gewoon niet opgenomen. Nee. Want ik heb het ook een keer met Johan Hansma gehad. Die was technisch manager bij Heerenveen. Daar hadden we, ik wil niet zeggen hetzelfde probleem mee, maar die nam in ieder geval heel vaak niet op. Had met z'n tweeën last van, Arjen en ik. En toen werd hij technisch directeur. Toen had ik een interview met hem. En aan het einde van het interview zei ik, nou, nu je technisch directeur bent geworden, neem je nu de telefoon wel op. Nou, toen stopte we de camera en toen werd hij woest. Echt heel erg boos. Waarbij ik probeerde wel uit te leggen van ja, het gaat niet om mij, waarbij je de telefoon niet opneemt. Mensen willen geïnformeerd worden. En dat je vervolgens niet alles kunt zeggen, daar hebben wij ook alle begrip voor. Daar gaat het niet om. Maar wij zijn ook een soort van kritisch doorgeefluik naar het publiek. Wat vind jij, Lars? ik snap dat jullie van informatie
voorzien willen worden. Moet worden ook. Nou, daar hebben jullie verschillende bronnen voor. Dus waarschijnlijk bel je mij om te checken. Of dat klopt. Vaak wel. Vaak wel. Ja. Alleen op zo'n dag, ik had gewoon echt geen tijd om jullie uitgebreid te woord te staan. Omdat ik met heel veel boorden aan het schaken was. En het was niet de bedoeling dat het zo druk werd die laatste dag, maar dat was hij wel. Dus niet dat ik expres jullie op mute druk. Alleen op dat moment ben ik met andere dingen bezig. En dan heb ik daar gewoon even geen tijd voor. En dan bel ik terug. Dat heb ik wel gedaan s'avonds. Ja, zeker. Ja. Toen ik er wel tijd voor had. Ja. Jongens, alle begrip, want laat ik het nog maar een keer zeggen. We hebben een grootvol programma, Lars. Oké. Want ja, we hebben een aantal vragen, hebben we ook gezegd op de sociale media. Mensen, als jullie vragen hebben, Lars Lamboy is als gast. Nou, Vuur maar raak. het is ontploft, hoor. oké. Kan ik wel zeggen. Want we willen natuurlijk weten hoe jij terugkijkt op je allereerste transferperiode als eindverantwoordelijke. Was het hectisch? Was het leuk? Allemaal vragen, maar laten we eerst de koe bij de horens vatten. Want ja, hij staat hier al op tafel. Een flesje wijn. Ik zie dat jij geen wijn hebt meegenomen. Dat heb ik al een klein vermoeden. Maar even voor de mensen die het niet weten. We hadden een weddenschap. Jij zei van Milan Smit gaat niet weg voor onder de 1 miljoen euro. En jij was vrij overtuigd. Ik had daar grote vraagtekens bij. Zeg het maar. Is Milan Smit voor meer of minder dan 1 miljoen euro verkocht? Nou, ik denk wel dat ik een flesje mee naar huis neem. Alleen over de exacte transsom kan ik niks zeggen. Nee. Dus dat ga ik ook niet doen hier. Maar is het meer dan 1 miljoen? Nou, het zou meer dan 1 miljoen kunnen worden. Ja, en dat heeft dan te maken met het aantal basisplekken. Hè? Dat zijn de bonussen, zeg maar. Ja, dat klopt. Het zit nu op een bedrag net, nou, laten we zeggen, tussen de 8 en de 9 ton. En met bonussen die, nou, laat ik het zeggen, niet heel onrealistisch zijn, zal dat bedrag boven de 1 miljoen uitkomen. Maar dat gaat dan over handhaven eventueel van Go Ahead Eagles, aantal basisplaatsen, aantal doelpunten, dat soort dingen. Daar kan je niks over zeggen. Ik mag daar niks over zeggen. Nee, maar Jullie hebben waarschijnlijk, je weet alweer meer, dus jullie hebben meerdere bronnen. Ja, maar ik snap dat je niks kan zeggen, hoor. Maar het gaat wel om een flesje wijn. Het gaat wel om een flesje wijn. Nou, maar misschien kunnen we hem samen opdrinken dan. Ja, oké, nou goed. Maar ik overhandig jou hem, want ik zet een mooi strikje. Alsjeblieft, die is voor jou. Een heerlijk flesje wijn. Maar nog eventjes, hè, hoe gingen die onderhandelingen tussen jou en de Go Ahead Eagles over Milan Smit? Hoe ging die onderhandelingen? Ja, er wordt gewoon geïnformeerd of die beschikbaar is of niet. En jij hebt gelijk gezegd van hij gaat niet weg onder de 1 miljoen. Nee, zo gaat zo'n gesprek niet. Alleen je maakt duidelijk dat een speler een bepaalde waarde heeft voor de club. Dat hij nog meerdere contractjaren heeft. Dat hij een topscorer is en dat hij niet zomaar weg kan. En dat die andere club dat weet. Dus nou goed, dat was duidelijk. Maar tegen de media was je altijd vrij duidelijk van ja, hij gaat niet weg onder de 1 miljoen. Tegen jou? Ja. Of is dat ook een spelletje dan, dat je dan speelt? Oh, wacht even. Wat voor nuance is dat trouwens? Tegen jou? Nee. Hij begon zelf van, jullie gaan hem niet onder 1 miljoen verkopen. Of niet boven de 1 miljoen, heb jij tegen mij gezegd. Nee, precies, ja. Niet boven de 1 miljoen, nee. Toen zei ik, nou, ik denk van wel. Ja. Dus jij hebt dat getal genoemd, ik niet. Maar... Ja, maar goed, maar is die fles wijn, was die dan voor jou ook een extra stok achter de deur om het onderste uit de kant te halen? Zeker. Dat dacht ik al. Jongens, we zijn er aan toe. We gaan naar de stellingen. En dan gaan we zo kort mogelijk antwoorden, ja of nee, of een keuze maken. En dan komen we er later altijd weer op terug. Andor, de eerste is voor jou. Ilias Alhaft is beter dan Sylvester van der Water. Boom. Ja, maar ik wil er wel graag op terugkomen. Nou, dat mag natuurlijk. Roelof, ik hier wil verwachten dat Jan-Paul van Hekken letter international zou worden. Ja. Ja. Ja, natuurlijk. Achteraf. Lars, Ilias Alhaft is goedkoper dan Sylvester van der Water. Ja. Oké. Andor, het is onbegrijpelijk dat Lars Lamboy net nog een linksback helle had. Ja. Want die linksbackpositie, dat is een probleem. Dan gaan we naar Roelof. Ik vind dat de collega van Lars, Ferry de Haan, deze transferperiode echt uitstekend die in het. Ja. Ja. Uitstekend. Is dat een ja of een nee? Ja. Ja, dat is een ja. Ja. Sorry. Nee, maar van is jij eventjes... Ja, oké. Ja, oké. Maar ik wil er wel op terugkomen. Nou, graag. Zelfs graag. En de laatste is dan weer van Lars. Ik denk dat een top 5 positie realistisch is. Ja. Ja? Nou, laten we daar maar eventjes mee beginnen dan. Die top 5 klassering. Want de operatie grote schoonmaak, die is wel gelukt. Hè? Want je hebt echt alles verkocht wat los en vast zat bij Cambuur. In totaal is er van 15 spelers afscheid genomen. Ja. Ja, 15. Bergsma, Sekusila, Van Os. Want het was allemaal... Ga je ze alle 15 wel Nee, noemen? ga ik niet doen. Nee. Maar het was allemaal niet goed genoeg. Nou, er zijn een hoop spelers, hadden ook een aflopend contract. Dus dan ga je de afweging maken, moeten die verlengen of niet? Dat doe je allemaal in overleg met je team natuurlijk.
En dan wil je ook doorselecteren om weer een selectie samen te gaan stellen die niet 13e wordt zoals afgelopen jaar. Ja, wat was dan de opdracht die je had meegekregen? Nou, de opdracht is dat wij weer een competitieve selectie moeten samenstellen die kampioenwaardig is en bovenin mee zou kunnen draaien, nu of in de toekomst. En transferwaarde gaan creëren met spelers. En ook wat meer gaan verkopen, zodat je ook daarin waarde kan creëren, maar ook de club kan helpen en organische groei, zeg maar. Dus een Milan Smit die verkoopt, Daniel van Kaam. En dan kunnen ook de spelers weten van, oké, ik kan de Cambuur, want zij zijn de club die ook weer verkoopt aan grotere clubs. Dus meerdere redenen, maar... Ja, en daar ben je ook in geslaagd, vind je zelf? Ben je tevreden? Kijk je met een tevreden gevoel terug op de afgelopen periode? Ja, zeker. Ja, waar ben je het meest tevreden over? Nou, het meest tevreden, ik denk dat we een gebalanceerde selectie hebben. Want jong talent, eigen jeugd, ervaring, kwaliteit en ook in leeftijd. Dus ik denk dat dit op termijn een goede selectie zou zijn. Ja. Hoe gebalanceerd is die selectie als je naar het verdedigende kijkt? Want ja, als ik die namen bekijk, de linksbackpositie, Arjen noemde het al. Pol en Marsman zitten erachter. Centraal achterin heb je Van Mullum. Dat is eigenlijk een middenvelder. Maar goed, die wordt nu als verdediger ingezet. Je hebt Casas, je hebt Nieling en je hebt Tony Jonker, wat eigenlijk nog een jeugdspeler is. Is het niet heel dun? Nee. Te dun? Kijk, die linksbackpositie, daar wil ik best even op inhaken. Kijk, we hebben vanuit de jeugd Bram Marsman doorgeschoven naar het eerste. Dat was een van de beste backs van de onder 21 in de Eredivisie. Dus die wil je ook een podium geven. Als je nog een back gaat halen, betekent dus dat hij misschien derde back wordt en niet de kans krijgt om zich te profileren. Dus daar maak je een keuze in je selectieopbouw om dat te doen. En volgens mij is verdedigend de afgelopen wedstrijd niet het probleem geweest. Tegen Dordrecht was het wat minder. Maar daarvoor komt het gewoon omdat je te weinig doelpunten maakt. Dus het lijkt nou misschien alsof je maar 3 punten hebt bij 4 wedstrijden. Maar dat hadden er misschien 7 of 9 moeten zijn. Ja, maar goed, het zijn er maar 3. En degene die steeds wordt gewisseld, dat is de linksback. Want ook Henk is er blijkbaar niet over uit. Dan begint hij met Marsman, gaat hij er weer uit voor Pol. Dan begint Pol. Binnen de eerste helft wordt hij alweer gewisseld, komt Marsman weer. Het gekke was natuurlijk ook, Pol was vorig seizoen niet goed genoeg voor een basisplaats. In principe was Sekou Silla de eerste linksback. Dan heeft Silla een aflopend contract, die mag gaan. Pol wordt behouden, want heeft een doorlopend contract. Terwijl die vorig seizoen minder was. En ja, of er is een enorme ontwikkeling geweest bij hem, natuurlijk, dat kan. Dus de vraag is, waarom mocht Silla gaan en Pol niet? Dat is een beetje de vraag, toch dan? Nou, Silla liep af en Pol had een doorlopend contract. Dus dat is heel makkelijk. Okay. En daar komt een hele talentvolle jongen achter. Ja. Die je ook ruimte wil geven. En dat wil je niet dichtbouwen. Dus het is gewoon voor mij heel logisch. Ja, en dat is ook de reden waarom je zegt van er hoeft niet nog een derde linksback bij. Dat klopt. Ja, helder. Helder. En centraal dan? Want is centraal niet ook iets aan de dunne kant? Want nou ja, helemaal, ja, je calculeert natuurlijk zo nu en dan eens een schorsing en blessure in. Je bent Nieling nu 3 wedstrijden kwijt, dat helpt niet mee. Maar nee, er zit niet heel veel achter. Tony Jonker heeft vorig jaar zijn debuut gemaakt. Ook een talentvolle jongen uit eigen jeugd. Je hebt Van Mullum, die ook vroeger centraal is geweest. Die ze toen vorig jaar haalde met de optie om centraal te kunnen spelen. Dus hebben ze in de voorbereiding ook veel getest met Van Mullum. En dan heb je nog bijvoorbeeld een Mercera, die kan rechts centraal spelen. Nou, dan heb je volgens mij 3, 4 opties die daar kunnen spelen. Maar bijvoorbeeld een jongen als Benamar, die zit nou zonder club, zit thuis. 1,91 meter. Is dat nog een optie? Ik ken hem, maar dat is geen optie. Want? Omdat ik vind dat de bezetting op dit moment daar goed genoeg is. Ja, maar goed, dan moet je geen centrale verdedigers aantrekken natuurlijk met het IQ van 80. Want als je in de blessuretijd nog zo'n domme overtreding gaat maken, dan ben je weer die Nieling kwijt voor 3 wedstrijden. Je kent Arjen een beetje, toch? Je bent hier een paar maanden. Ik denk dat Nieling zelf ook weet dat het een domme actie was. Ja. Godzijdank. Ja. Ja, want dan was het nog erger geweest als je dat niet wist. Ja. Nee, dat was gewoon ook frustratie die er op een onhandige manier bij me uitkwam. Ja. Ja. En dat is hem ook... Dat is hem ook wel duidelijk gemaakt. Hoe? Met een gesprek? Ja, nou goed, daar wordt wel tegen verteld. Maar geen boete? Ik heb hem geen boete gegeven. Nee. Goed. Nou ja. Boete is ook een beetje overdreven, Is toch? dat overdreven, ja? Tenminste, ja. Ik bedoel, het is dom. Henk de Jong heeft er in het interview zich erover uitgesproken. Hij krijgt een volle laag over zich heen. Nou ja, ik snap inderdaad dat je hem even bij je roept in je kantoortje. Maar een boete zou ik wel heel overdreven vinden. Het is gewoon mea culpa, zoals we dit programma zijn begonnen. Dat is dan ook weer... Eén grote mea culpa. Ja, dit is een beetje een mea culpa show. Kunnen maken. Je mag fouten maken. De Robin Nou, van goed. Persie-visie. Hij is jong en het was een domme actie. En ik hoop dat hij hiervan geleerd heeft en dat hij het nooit weer doet. Nee, goed zo. Nou ja, laten we dat allemaal Maar over die centrale hopen. verdedigers dan, hoeveel spelers heb je nou voor die positie dan? Want je noemde... 4, dus een Nieling, Casas, Van Mullum, Tony Jonker en bijvoorbeeld ook een Mercera zou daar kunnen spelen.
Ja. Dat is toch prima dan? Ja, nou ja, dan Als we wel. goed genoeg zijn, dan moeten we natuurlijk wel wachten. Dat is inderdaad. Vind je het Je kan je afvragen of een centrum met Van Mullum, Casas. Casas of Nieling. Ik denk dat dat goed genoeg is. Maar mocht er iets mee gebeuren. Ja, Tony Jonker, hele talentvolle verdediger. Maar om daarmee de top 5 te halen, dat is wat dun. Dus ik denk dat de basis is goed. Alleen wat erachter zit, vraag ik me af of dat goed genoeg is voor de ambitie die Cambuur nastreeft. Laat ik het zo zeggen. Ja. Maar goed. Je kan niet elke positie dubbel bezetten met dezelfde kwaliteit spelers, want je moet altijd aan perspectief denken. Dus je kan niet 4 keyspelers op centrale verdedigerpositie hebben. Nee. Dus daar probeer je rekening mee te houden als selectie op. Want anders denkt een Tony Jonker waarschijnlijk ook van krijg ik ook nog kansen, want jullie halen maar centrale verdedigers. Dus ja goed, daar moet je over nadenken en dat doen jullie misschien ook wel. En of dat goed genoeg is, zullen we aan het einde van het seizoen zien. Ja. Je zit er lekker ontspannen in, of niet? Gaat lekker, of niet? Ja, het is een ontspannen setting met Ja, een flesje wijn gewonnen. haartje Ja. erbij. Ja, dat is Flesje echt wijn. uitstekend, uitstekend. Nou ja, goed. We kennen jou natuurlijk allemaal, Lars, als de man van €3500. Is het zo? Bruto. Ik heb het hier vaak voorbij horen komen. Ja. Want even voor de mensen die het niet weten, het ging natuurlijk over de rechtszaak. Jij zat bij RKC. Cambuur wilde jou graag naar Leeuwarden halen. RKC liet je niet gaan. Er kwam een arbitragezaak. Ja. Dan komen alle feiten op tafel te liggen. Ja. Vond je dat vervelend eigenlijk? Dat is nooit leuk. Maar als jij echt iets wil, dan moet je daarvoor gaan, en naar mijn mening. En dan moet je daarvoor vechten, hard maken, en dat heb ik gedaan. Alleen ja, dat je steeds dat bedrag benoemt, vind ik ook een beetje laag. Want kijk, als je stopt met je carrière, met voetballen, dan ben je natuurlijk iets gewend wat je gaat verdienen. Maar uiteindelijk moet je weer in een maatschappij komen. En hoe ga je dat doen? Dat doe je door in het beginjaren te ontwikkelen. En te investeren in jezelf. Dus al had ik 2000 bruto verdiend, had nog geen zak uitgemaakt. Want het ging mij om, sorry voor de taal. Nee. Maar het ging mij om te leren, te ontwikkelen, van andere mensen te kunnen leren. En zo op die manier je carrière een boost te geven. Ja, dus het was gewoon een eerste. Het was je eerste stap in je maatschappelijke carrière. Ja. Ja, precies. En bovendien, ik kan wel we hoeven het er nou niet meer over te hebben, want het is intussen toch het dubbele, toch? Ik denk, er komt een mea culpa van Arjen. Nou, dat had hem wel gezien. Ja, dat hadden we wel gezien. Maar Dat goed, gaat hij niet doen. heel eerlijk, want je hebt natuurlijk wel een beetje een hekel aan RKC. Nee. Want als je zowel Sylvester van der Water als Yannick van Os allebei weet kwijt te raken aan RKC. Nou, ik moet eerlijk zeggen, ik vind het knap. En Van Os is ook nog betaald, hè? Ook nog. Door RKC. Mooi dat je nu een compliment geeft, maar hij noemde jou net laag. En ik snap dat overigens. Ja, maar ik kan daar wel overheen stappen. Nee, dat snap ik. Ja, we noemen jou niks voor niks Arjen Teflon de Boer. Oh ja, dat is goed. Nee, maar, Maar heeft het jou echt... Want ik wilde wel even op doorgaan, want ik vond het ook niet zo chic. Vond je het vervelend dat hij dat bedrag noemde en ook meerdere keren? Nee. Jullie moeten zelf weten waar je benoemt. Ja, van. dat klopt. Maar ik denk meer dat het gaat om wat doe je om naar weg te komen, welke stap wil je maken en wat is in je carrière zeg maar slim om te doen qua ontwikkeling. Ja. En Maar jij had geld wel- is voor mij niet Jij had het leidend. gedaan, die voor €3500. Nee, dat heb ik bruto. gehoord. Ja. Nee, Ja. 35 Daar kom jij je wet niet uit, hè? Nee. Dan halen wij de microfoon niet vooruit de thuis. Maar Maar ook niet goed. om in jezelf te investeren? Want ik vind het een heel logisch verhaal. Ja, als je aan het begin van je maatschappelijke Ja. carrière Nou ja. staat, dan natuurlijk wel. Want laat heel duidelijk zijn, toen ik net begon in de journalistiek, kreeg ik ook geen 3500 bruto. Nee, zeker niet. Maar hoe heb je het in godsnaam voor elkaar gekregen, Yannick van Os en Sylvester van der Water naar RKC? Beide werd ik voor gebeld. En toen klapperde je met je oren. Want laten we de statistieken er even bij pakken. Van Os, vorig seizoen 74 tegendoelpunten. Ik heb even snel gerekend. Dat zijn ongeveer bijna 4 tegendoelpunten per wedstrijd. En Daar ik weet wel, die heeft hij ook allemaal schuld aan gehad? nee, Dat is vooral- natuurlijk vrij nee, suggestief dit. Niet alleen hij, Nee. ook Floris Mand. Maar goed, hoe heb je dat? Hoe gaat dat dan? 74 tegendoelpunten in 34 wedstrijden. Ja. Of 38. Nou ja, hoeveel spelen jullie er? Er 38. zijn er geen 4 per wedstrijd, toch? Nou, ik heb het net uitgerekend. Dat Maar zijn er dan ik ga, twee. Het zijn er twee. Oké. Ja. Journalisten en cijfers. Ja. Het Nou zijn ja, er twee. kijk, Cambuur heeft een heel aanvallende voetbalstijl. Vorig jaar ook. Heel open. Ja, dan krijg je ook veel kansen tegen. Dus ik denk niet dat alleen de schuld is van Yannick. nee, maar Dat er veel goed, doelpunten in zijn. dat snap ik. Maar als een jongen die alleen, wat was het? Alleen jong PSV kreeg meer tegendoelpunten voor het seizoen dan Cambuur. Ja, en dan gaat hij nu toch naar RKC. Ik vind het op zich wel. Dat is een compliment, hè? Ik vind het knap dat je het voor elkaar hebt gekregen. Nou ja, ik weet de beweegredenen van RKC niet precies. Maar ik denk dat ze een concurrent wilden voor Jeroen Houwen. En hij wilde heel graag weer terug wat meer richting het zuiden. Dus het kwam mooi bij elkaar zo. Ja, toen zei je van, dan moet je bij ons zijn. Nee, dat zei ik niet. Nee. Ze waren er al. En Van der Water, hoe ging dat dan? Nou goed, ik vind Van der Water wel een profiel. En qua voetballend vermogen kan die de Eredivisie aan, denk ik. Hele creatieve speler. En RKC die heeft wel een
Een naam dat ze met dat soort spelers heel vaak aan de slag gaan om die toch weer... want hij heeft wel een beetje een Smetje. ja, misschien Stemvlekje. ik noem het geen smetje, maar goed. Smet. Kramer en Van der Water, dat past wel bij elkaar. Nou ja, volgens mij wilden ze wat vuur in de kleedkamer. Ik zei, ja, dat gaat wel lukken. Dat is wel lukken, ja. Nee, maar ook zijn statistieken. 37 officiële wedstrijden, 5 goals, 4 assists. Ja, ruzie met Henk. Die hebben een Robertje. Nee. Die hebben een akkefietje gehad. Dat weet iedereen. Maar Dit was een... kijk, in de voorbereiding heeft hij gewoon heel goed gedaan. Hij was een van de betere spelers. Topscorer van de voorbereiding. Scoorde van de voorbereiding. En heel Tegen dreigend. DTD, Kozetille, die. Heel Nee. creatief. Nee, ook meerdere andere wedstrijden. Ik snap dat je nu amateurwedstrijden opnoemt. Maar Oldenburg. Oldenburg ook. SV Meppen. VVV. VVV. Den Bosch. Dus in alle wedstrijden is hij belangrijk geweest. Dus heeft hij daar zich toch wel in de kijker gespeeld op een positieve manier. Maar jullie wilden eerst niet meewerken en later weer wel. Nou, dat had te maken met dat het in eerste instantie om de huur ging. En we hadden liefst een permanente. Ja, en hoe is het nu dan gegaan? Want Cambuur krijgt geen transfersom hè, voor Klopt. Van der Water. Dat klopt. Maar je bent wel zijn vorstelijke salaris kwijt. Dat klopt. Ja. En hoe groot was de categorie spelers die bij jou al vrij snel aanklopten? En zeiden van, ik wil wel weg, want ik zit hier niet lekker op dit moment. Eigenlijk niemand. Nee? Nee. Oké. Wie had je gedacht dan dat dat zou zijn? Nou, volgens mij wel een vrij lading aan spelers die volgens mij wel zoiets hadden van, nou, ik wil hier wel weg. Tenminste, dat is wel een beetje wat ik uit het veld terugkrijg. Ja, dan moet je ook namen noemen. Ja, vind ik ook, Rolf. Man en paard. De categorie spelers die wat ouder zijn. Bergsma, Van Os, Van der Water natuurlijk. Maar goed, dat speelt natuurlijk van meer. Ja. Klopt niet? Ja. Nou, Bergsma had niet echt een vertrekwens. Maar dat leek natuurlijk op dat hij niet veel speeltijd ging krijgen. En dan is hij wel een leeftijd in zijn carrière dat je moet wel blijven spelen. Maar anders dan kan het als een nachtkaartje uitgaan. Dus daar was hij zich van bewust. En toen deed hij een optie voor in Finland. En hij houdt ook van een avontuur. Dus ik denk dat het een goede uitkomst voor hem Voor mij is. was er, laat ik het wat concreter maken, een categorie spelers die niet een bepaalde klik hadden met Henk de Jong. Waardoor ze zeiden van, nou, wij zouden het niet heel erg vinden om de club te verlaten. Ja, Volgens mij- concreet. Welke spelers hadden een probleem met Henk de Jong? Nou, nee, dat, Leon Bergsma? Niet problemen, ik zeg een klik. Dus ik wil wel graag... Oké, Leon Bergsma had geen klik met Henk de Jong. Er waren een aantal spelers die zoiets hadden van, laten we gewoon uitkijken naar een andere club. Dus die, wat ik begrepen heb, zouden die wel graag naar een andere club willen. En volgens mij kwamen jullie dat ook wel goed uit. Nou, deze informatie heb ik nooit Oké. gekregen. Oké, Maar goed, misschien hebben jullie andere bronnen. Het zou kunnen, ja. ja, maar goed. Zullen we door? Ja? Roelof, Freddy de Haan had het uitstekend gedaan, zou de script. Moi, zei ik. Moi, dat zei dus moi. Ik denk wel dat het allemaal vrij logische stappen zijn geweest. Dus ik denk dat Transco een goede speler is. Ik denk dat Seboui een goede speler is. Ik denk dat Asset een goede speler is of kan worden. Dus dat vind ik wel logische spelers. Er moesten ook echt wel spelers bij aan de rechterkant om te duelleren met Nuneli. En er moest natuurlijk een vervanger komen voor Saroui. Die zijn eigenlijk al helemaal 1-op-1 te vervangen. Ik maak me wel een beetje zorgen over links centrale linksback. Want als Keulen wegvalt, wat staat er dan achter? Nou, niks eigenlijk. Ja, Nou, die jongen ja. van Ajax. Milofanovic, Matej Milofanovic. Maar die is eigenlijk meer een linker centrale verdediger. Die eventueel ook linksback zou kunnen spelen. Maar Het is wel een goede speler. vind je een goede speler? Ja. Dat vind ik een goede speler. Ja, ik heb het Wat idee pech dat zat met blessures. Maar ze bij Heerenveen ook wel een hoge pet van hem op hebben. Maar dat hij, hij traint nu sinds 1 of 2 weken weer volledig mee. dat is eigenlijk een linker centrale, ja. Ja. Je hebt hem ook op vizier gehad om eventueel. Ja. Milofanovic, toen ging bij jou de duim omhoog. ja. Zo, Milofanovic. Milofanovic. En toen kwam er een stalen hij fluit komt tussen en ermee, toen ging hij naar Heerenveen. Ja. Wat zei- Ja, Ja, ze zijn met de Aartsen bezig geweest. Die gingen uiteindelijk naar PEC Zwolle. Olivier Aartsen van Jong zijn Ajax. Met Lagerbielke, die ging uiteindelijk naar Twente. Ja, dat zijn natuurlijk allemaal... vooral met zo'n Lagerbielke. Als je uiteindelijk naar Twente kan, in plaats van Heerenveen, dan ga je natuurlijk naar mogelijk Champions League zelfs toen nog. Dan zijn de backposities eigenlijk niet de, probleempunten. Ja, linksback. Maar rechtsback, heb je genoeg spelers, maar Ja. heb je genoeg spelers die goed genoeg zijn? Ja, maar Hussein Ali mag eigenlijk wel uitkijken naar iets anders. Dat heeft hij min of meer wel een beetje te horen gekregen. Overigens wel weer gewonnen dit weekend met Irak. Ja, keurig. Van waar? Ja, Oman geloof ik. Oh man, nou ja, vergis je niet. Al Sayed mocht invallen. Speelt nu ook voor Irak.
Nou ja, maar ik vind, om zeggen uitstekend, dus dat vind ik allemaal wel logisch. Maar uitstekend vind ik wat overdreven. Omdat ik ook wel denk van... Waarom zei je dan ja? Ik zei, mwah, zei ik. Ja. En ik moest Ja, kiezen dat tussen ja en of toen nee. weer ja. Dus ik Uiteindelijk neig meer naar ja dan nee. Dat is wel bij het stelling zo. Dus dan kies je toch even die beide. Er is geen... Ik weet niet of er echt een Saroui-achtige speler... of een Ejuka-achtige speler... of een Amin Sar-achtige speler... of die nu ook echt aangetrokken is. Dat wil ik nog even... Dat twijfel ik nog aan. Misschien kan Transco dat worden. Vind ik echt een goede voetballer. Alcet, Seboui, maar die is natuurlijk gehuurd. Misschien kunnen die dat worden. Maar ik zit er weer dat pareltje tussen. Wat denk jij? Zit er een pareltje tussen? Vast wel. Ja. Waarvan denk jij dat zou wel eens een pareltje kunnen worden? Volgens mij heeft Cambuur Transco, geloof ik, heet die. Ja? Ja. Ook wel de call gehad vorig seizoen. Wat ik van de scouting begreep. Die zijn ook enthousiast. Maar volgens Cambuur of Heerenveen heeft toch pas 2 doelpunten tegen? Ja. Maar ligt het probleem dan bij de backs? Of wat? Nee, maar ze hebben ook Nee. een wedstrijd minder gespeeld natuurlijk. Ja, ze moeten nog een Kijk, wedstrijd. als iedereen Wedstrijd fit is, inhalen. is er niet zo'n probleem. Alleen als er eentje wegvalt, dat is meer een kritieke Ja. punt. Daar zouden ze zelf ook wel iets meer aan willen doen. Maar ja, op een gegeven moment is de portemonnee ook leeg natuurlijk. Ja, En loop je tegen problemen aan. Maar goed, kijk, ze moeten nou ook... Nu komt pas een echte testcase natuurlijk. Want ze spelen nu straks tegen AZ een uit. uitwedstrijd tegen AZ. En daarna gelijk dinsdag uit naar FC Twente. En dan kan je pas echt zien hoe sterk ze eigenlijk zijn. Maar Maar ja, ze hebben nu tegen Ajax en Utrecht gespeeld. En dan ja, NAC, dat klopt. maar- Dat klopt. Ja, Ajax B. Ja. Oeneman weet ik maar wel een beetje zwaar genoemd, maatje. Ja. Amara Condé. Ja. De nieuwe Kanté. Ja. Hoe is het met Kanté van Nou, Heerenveen? het is nog net, hij traint mooi, maar hij traint nog individueel mooi. Nog net volledig maar de groep. Ze nou sluit hij een beetje aan. En of hij komende sneun AZ uit of tientje Twente uit helpt, is nog onwis. Ze hopen daar wel op, maar dat is nog net zeker. Oké. Maar ik ben er heel erg mee naar. Espen van E had het op die 6-positie wel goed dingen. Maar ik vind van E... maar ja, hij zit natuurlijk een kenner aan tafel. Ik vind van E iets meer een 8. Moet iets hoger spelen volgens mij. Maar ja... Ja, ik ken hem nog van Vitesse onder 21. Ja. Van de jeugd. Daar vond ik het wel echt een spelverdeler vanuit 6. Wel, hè? Jij weet veel, hè, Lars? Jij Ja, volgt alles. dat was mijn werk, hè? Oh, ja, dat had je wel. En die man krijgt En is nog er nog 3500 € bruto. Maar die Nee, nu volgde durf- daar alles, begin ik niet hè. meer Die over, hè. volgde alles. Dat vind ik zo kinderachtig. Ja, zo laag. Dat is zo laag. Nee, maar jij ziet veel voetbal. Ja, tuurlijk. Ja. Ja. Nee, ja, ik zag meerdere wedstrijden per week. En er is tegenwoordig al het voetbal komt op televisie. Dus ja. Zat je ook veel in stadions? Ja. Ja, en wat, ja, dat Is dat nu voorkeur. veranderd, nu je technisch manager bent in plaats van hoofdscouting? Zie je Ja. minder? Ja, minder vanuit het stadion. Ja. Ja, je bent altijd bij, sowieso bij eigen wedstrijden. En als scout ben je dat bijna nooit. Alleen om natuurlijk interne scouting te doen en te kijken hoe de spelers het doen die je gescout hebt. Maar normaal ben je gewoon op pad. Ja. Klopt het trouwens dat de transfer van Van der Water bijna niet doorging? Omdat hij uit frustratie ergens tegenaan had geslagen en dat de goud uit kon. Geen commentaar. Nee, jawel, toch wel. Dan weet je genoeg. Ja, dat is zo, weet je dat genoeg. is zo, hè. Hij heeft na de wedstrijd tegen Dordrecht zijn schouder uit de kom geslagen tegen de deur van de kleedkamer. En die kwam tegen mijn duim. Dat was wel even een dingetje wat bij de medische keuring natuurlijk wel naar voren kwam. Want dat was maar 3 dagen later. Ja. Is het idee bij de medische keuring ook het IQ toch te meten? Dan zullen er een hoop spelers denk ik niet door de keuring komen. Nee, maar dat kan toch Dat niet, is jongens. ordinair, hè? Eerst, Ja, dit is weer laag dit, hoor. Is het weer laag? Dit is weer laag. Ja, Ja. maar eerst Nieling en dan Van der Water. Maar goed, laten we het anders omschrijven. Het is niet slim. Dat was geen slimme actie. Nee. Nee, dat was bijna wel een dealbreaker geweest. Ja, dat klopt. Ja. Oh, echt, hè? Goed, maar ja, je hebt nu Ilias Alhaft. Dat is zijn vervanger. Dat is beter. En die is beter, hoor ik. Ik hoor het van anderen, ja. Ja. Ja, Hoe fit is hij? Daar ben ik dan het meest benieuwd naar. Want hij heeft in Armenië gespeeld. FC Noah. FC Noah, tweede geworden. Is Inderdaad. uit het contract gelopen. En in juli, augustus zou ze ongetwijfeld voor zichzelf getraind hebben. Maar Ja. zou hij aankomend weekend al speelminuten kunnen maken? Dat verwacht ik niet. Dat komt nog te vroeg. Ja. Die zal echt wedstrijdfit moeten worden. Die heeft wel voor zichzelf getraind. Dus hij is echt wel fit. Maar wedstrijdfit met de groep, dat gaat wel even duren. ja. Hoe komt zo'n jongen bij jou op een radar? Ik wist al langer dat hij vrij was. En contact ook met zijn agent gehad. Alleen, ja, zolang wij Van der Water nog hadden, zei ik, dan kunnen wij niks op die positie. Ook omdat het eenzelfde type is. Dus als die zou vertrekken, dan was er ruimte. Ja, maar hij komt dus uit jouw eigen netwerk. Komt niet bij de scouting vandaan. Ja, natuurlijk kent scouting hem ook. Want het is een Nederlandse speler die naar het buitenland is gegaan, maar wel een behoorlijke periode heeft gehad. Volgens mij bij Sparta Almere. Utrecht, Nederland onder 20, volgens mij zelfs nog 10 wedstrijden gespeeld. Ja. Dus gewoon een hele creatieve, linksbenige buitenspeler.
Dus daardoor heb je ook weer variatie in het team, want we voor de rest alleen maar rechtsbenige buitenspelers hebben. Oké. En laten we, nu we toch over namen bezig zijn, de naam van Holmström maar even noemen. Want jullie waren niet zo blij hè, dat hij hier aan tafel genoemd werd. Ja, er worden zoveel namen genoemd. Door iedereen. En daar zit af en toe een groei tussen. Ja. Dit was al een En goede. Holmström was ook een goeie. Dat was een goeie, ja. Maar want hoe kan het dat hij uiteindelijk, dat het nu niet is doorgegaan? En tweede vraag, is het in de winterwindow een optie? Want dan loopt volgens mij zijn contract af in Zweden. Dat klopt. Dan weet ik niet of het dan nog een optie is. Deze zomer lukte het niet. Maar dat met name met de speler zelf te maken. Want waarom heeft het met de speler zelf te maken? Hij koos voor iets anders? Of hij blijft in Zweden? Of hij gaat naar hij Polen? wilde daar gewoon het seizoen afmaken. En dan zijn opties bekijken, denk ik. En we hadden op dat moment Milan Smit nog niet verkocht. Dus ja, het is wel, ik moest eerst verkopen om te kunnen halen. Maar jullie kunnen wel de concurrentie aangaan met een club, ik weet niet welke club, maar uit Polen. Jullie... Slask Wroclaw. Keurig. Of Zeg zo? dat nog één keer dan. Slask. Voor de mensen Gewoon die thuis Slask. mee willen schrijven. Niet Warschau, maar Wroclaw. Ja, dat. Oké, Qua wat ze daar netto betalen, kunnen wij daar niet in mee. dat niet. Nee, zeker niet. En hoe ga je zo'n jongen dan overhalen om dan toch te komen in de winter? Door voorbeelden te geven, podium, Nederlandse competitie waar wij voor staan. Veel Stadion doelpunten, laten zien. Het stadion laten zien, uiteraard. Maar goed, dat je stappen kan maken, zoals Milan Smit gaat naar de Eredivisie. Dus ja, hij gaat waarschijnlijk een keuze maken voor een sportief goed project. Dat gaf hij ook aan. Of een financieel interessant project. Nou goed. Zegt Bergwijn ook, hè? Over Saudi-Arabië. Heel mooi. Gaaf project. Ja, voor het project? Ja. Maar hij zei niet of het sportief of financieel was. Toch? Nou, maar dat kunnen we wel Zeg ze invullen, toch? Ik weet niet of hij dat Kunnen we zei. wel Dat invullen. zeggen- Maar zeggen ze gaan dan jullie hem meestal. nog benaderen de komende maanden? Of is eigenlijk laat het budget van jullie, het salarishuis, dat niet toe? Nou, dan gaan we de komende periode kijken wat we in de winter kunnen doen. Kijk, als je een budget hebt, moet je ook eigenlijk niet alles opmaken in de zomer. Want je hebt altijd onverwachte dingen. Dus dat je in de winter nog iets zou kunnen. Maar goed, ook even afwachten hoe Afolabi het gaat doen. De jongen van Kortrijk die we hebben gehaald. Ja. De Leeuw hebben we er nog achter. Dus de vraag is, ja, is het een must in de winter? Aan de andere kant, die jongen is gehuurd en de Leeuw loopt af. Dus dan kan je alweer voor selecteren voor het jaar daarna. Ja, nou goed. Maar even over Afolabi. Ja. Jonathan Afolabi. Arjen is heel enthousiast. Nou ja, ik Dat ken heb je vorige week gehoord. Je hoorde al, Arjen is... ik ken de beste man niet. Maar je weet al heel lang dat Milan Smit, dat hij weggaat. Toch? Kat groot. Tenminste, daar heb je je best voor gedaan. En dan kom je uiteindelijk uit bij Afolabi, de derde spits van Kortrijk, dacht ik. Hij was gehaald als eerste spits, had ik nummer 9. Ja, maar hij heeft 1 doelpunt gescoord in 13 wedstrijden. Ja. Laten we anders eerst eventjes luisteren. Hoe moet ik naar hem toe praten? Dat weet jij vast. Ja, dat weten wij. Want we hebben hier aan tafel iemand die graag spelers vergelijkt. Ja. Roelof. Ja, ik kwam ooit ook bij jou. Toen was jij ook een presentatie van Benjamin Pauwels. Ja. En dat is de nieuwe Doku. De nieuwe Doku. Toen kwam ik bij Condé. Dat is de nieuwe speler van Heerenveen. Dus zei tegen Van Persie, waar is hij nou mee te vergelijken? Dat is de nieuwe Kanté. Maar jongens, daar komt hij. We hebben nu de nieuwe Lukaku binnengehaald. De nieuwe Lukaku. Luister maar aan. Even luisteren naar Jonathan Afolabi. When I was in Kortrijk and when I played at home, maybe when I was in England, friends and teammates like to say I play like Romelu Lukaku. So I don't know if it's a good thing or a bad thing, but to be compared with someone that good, obviously it must say something. Yeah, can you compare yourself with him also in your playing style or only in making a lot of goals? Yeah, I would say playing style is similar. Very physical. We like to run. But obviously, one is in a higher level, so I can only aspire to be like someone like Lukaku. So I will try my best to show everyone what I can do. Ja, wat mogen we van deze jongen verwachten? Hoe goed is deze jongen? Dat gaan we meemaken. We kennen hem al wel langer. Dat kan je wel zeggen, dat zeg je altijd. Maar vorig jaar toen hij bij Bohemians zat, waar hij volgens mij topscorer werd van de competitie. In Ierland. In Ierland. Maar toen was hij niet haalbaar. Toen ging hij naar Kortrijk. Daar had hij trouwens 44 wedstrijden, 21 goals, 6 assists. Dit zie je, Arjen, dat je dit ook even bedoelt. Heb ik even opgezocht. Ja, dit Nee, zie oké, je. nee, maar we noemen net inderdaad dat hij maar 1 goal had gemaakt. Ja, in de daarom. Maar wedstrijd. dit Dus heb ik ook opgezocht. Nou, kijk, ten eerste, de Belgische competitie is een heel ander type competitie dan waar wij in spelen. Dus veel fysieker. Dus dat is al moeilijker om doelpunten te maken. En de keukenkampioen-divisie wordt bijna altijd uitgegaan van voetbal. Dus ik denk dat hij met zijn fysieke profiel het goed kan gaan doen in deze competitie. En het is ook weer een ander type dan Michael de Leeuw. Ja. Is hij een beetje slim?
Hij kwam in zijn bewoordingen intelligent over. Zit precies. een goede kop op. Zit een goede kop op. Ja. Nee, maar want hij is vooral fysiek sterk, maar hij kan ook een doelpunt maken. Dus dat heeft hij laten zien in Ierland. Maar ik vind het lastig om in te schatten hoe sterk de Ierse competitie is. Ja, hij is minder sterk dan de Belgische competitie, maar... Ja, misschien qua KKD kun je het wel weer redelijk met Dat elkaar denk ik wel. vergelijken. En Met het de is- Eredivisie natuurlijk niet. Het is wat maar- directer, het is wat fysieker, opportunistischer. Maar het is wel fijn dat je ook een jongen daarmee kan gebruiken. Dus hij is balvast, sterk met de rug naar de goal. Hij heeft snelheid en diepgang. Hij heeft scorend vermogen. Sterk linkerbeen. Ja. Dus we Ik kunnen vind- rekenen op een ik doelpuntje vind het of ook- 15. Ik vind het ook altijd zo makkelijk, want dan wordt zo'n jongen gehaald en dan wordt hij al afgeschreven omdat hij bij Kortrijk maar 1 doelpunt heeft gemaakt. Maar hoeveel spitsen hebben we in Nederland wel niet gezien die in het buitenland flopten? Ik noem hem Björn Flemings, die bij NEC topscorer wordt. Nou is dit ook nog de KKD, want hij komt uit de Pro League in België. Dus hij gaat ook nog naar het eerste niveau in Nederland. Of het tweede niveau, de KKD. Denk en dan wordt hij al afgeschreven. Terwijl voor Cambuur kan zo'n jongen, misschien inderdaad schiet hij er wel 15 in. Nou, dan heeft Cambuur een prima spits aan. Er zit een goede nummer 10 achter, die ook meer dan 10 doelpunten kan maken. Je hebt aan de buitenkant nog scorend vermogen. Dan heb je dat prima gedaan, denk ik. Nou ja, je moet altijd doelpunten tellen, toch? Dat zegt Hans Kraaij junior ook. Je moet doelpunten tellen. Toen Cambuur trouwens kampioen werd, nou dat weet jij vast. Robert Muren, die had het toen wel, bijna 30. Nee, meer dan 30. Meer dan 30. Ja, 36. Ja, en dan had je die jongen die nou bij, hoe heet die, aan de rechterkant, die kleine, die hele snelle. Nou ja, ik weet niet, maar als je dat allemaal bij elkaar optelde toen had je echt heel veel doelpunten. En Cambuur heeft toen meer dan 100 doelpunten gemaakt dit Ja. seizoen. Dus Maar jij hebt even geteld. nou ja, als je nu gaat Ja. meetellen met Afolabi en met Pauwels, dan kom je langer na niet op 100. Maar dat moet je dus ook niet gaan doen. Je moet ze niet nu, omdat Afolabi bij Kortrijk maar 1 doelpunt heeft gemaakt, of omdat Pauwels bij Beerschot geen doelpunt heeft gemaakt. Dat kun je niet vergelijken. Nou, je kunt het niet de 1 op 1 overnemen, maar het zegt wel iets. Je moet wel... Maar als Afolabi je moet bij wel Kortrijk een- 10 doelpunten had gescoord, nee. dan had Cambuur hem niet kunnen halen. Nee. Maar waar speelt Sebawi nu? Wie? Sorry? Sebawi? Die speelt nu bij Heerenveen. Oké, waar komt hij vandaan? Dordrecht? Nee. daarvoor- maar Feyenoord, ja, Feyenoord bedoel je. Ja, Feyenoord. Of ja, ook in Daarvoor komt België. hij van Beerschot. Ja. Ja, oké. En daar had hij ook bijna niet gescoord. Nee, maar dat Dus het heeft ook te maken daar met gaat de het niet om. speelstijl. Dat vind ik en- ook. Uiteindelijk kijken hoeveel dreiging hebben spelers. En hoe meer dreiging, hoe groter de kans dat hij doelpunt gaat maken. Het aantal expected goals van Afolabi is wel heel hoog. Of hoe die... Afolabi. Afolabi. Ja, maar hij gaat in ieder geval heel veel kansen krijgen hier. Want? Omdat we heel veel kansen creëren tijdens de wedstrijden. Ja. Dat heb je afgelopen wedstrijden denk ik gezien. Buiten Dordrecht om. Ja, Dordrecht niet, maar daarvoor wel. Tegen Top en natuurlijk de thuiswedstrijd tegen Helmond. Zeker. En je hebt er nog een creatieve speler bij gekregen ook. Dus En Mark Diemers heb je denk ik Ja. voor ons niveau een speler van de buitencategorie Ja. kunnen binden. Ja, Ja. ja Dus- hoe is dat gegaan met Mark Diemers? Want ja, je wist natuurlijk al heel lang dat hij een beetje op een zijspoor zat bij Cyprus. Hoe gaat zoiets? Want jullie willen hem al heel lang hebben, maar het lukte steeds niet. Ja, ik denk ook dat voor hem een moment daar moest zijn om terug te keren. En Mark is een gevoelsjongen. En vorig jaar had hij nog niet het gevoel dat hij terug moest keren. En toen kwam dit avontuur voorbij voor hem. En nu Mooi project. een mooi project. Nou, het leven is daar niet verkeerd hoor. Nee. Alleen, ja, volgens mij had die club wat financiële problemen. En dan daar in dat land gaat het heel anders. Dan zeggen ze gewoon, je gaat niet meer spelen. Nee, hij mocht op de training ook niet meer meedoen, hè? Oefenpartijtje 11 tegen 11. Zo Mark heeft hij ernaast. verteld dat hij in 11 tegen 11 ernaast moest. Ja, en het is wel een jongen die houdt van voetbal. Die geniet van voetbal. Die ademt voetbal. Die vindt het spelletje zo leuk. Dus die wil echt voetballen. Ja, als dit dan gebeurt, dan is hij er ook snel klaar mee. Ja, en hij is wel echt een jongen van de buitencategorie voor Cambuur? Dat vind ik wel, ja. Dat zei hij net. Ja. Nee, oké. Ook, ja. Dus daarvan... In meerdere dingen. Niet alleen voetballen, maar hij is ook echt een op- en top prof. Hij kan andere jongens beter maken. Door zijn manier van spelen, maar ook door de ervaring die hij heeft. Maar wat in brengt hij wedstrijden. Cambuur dan extra? Wat kan hij Cambuur extra brengen? Nou, sowieso meer voetballend vermogen. Hij kan andere spelers meer waard maken doordat hij andere spelers beter maakt. Door zijn topsportgedrag kan hij ook anderen stimuleren, inspireren. zou En hij het is- aanvoerder kunnen zijn? Hij kan zeker een leider zijn in de groep. Ja. Is hij al aangewerkt als aanvoerder? Nee, Nicky Soeren is in principe de aanvoerder. Maar goed, Gaat ja. hij nu weer veranderen? Nou ja, Soeren is nu natuurlijk ook nog op pad. Je moet ook afwachten hoe komt hij terug. En in Curaçao. principe met Curaçao heeft hij zijn debuut gemaakt. En in principe heeft
Cambuur niet echt een uitgesproken tweede aanvoerder. Dat is een groepje met Michael de Leeuw, Van der Water zat erin. Daar vergeet ik nog iemand. Maar daar zal Diemers ook bij komen, verwacht ik. Je kunt ook zoals bij Van Persie doet. Hè? Die zegt van, er zijn een aantal spelers die aanvoerder kunnen zijn. En jullie kiezen zelf min of meer maar wie het dan mag worden. Ja, doet Van Persie het zo? Ja. Luc Brouwers is dan wel de aangewezen persoon om richting de media te praten. Dat wel. Maar jullie moeten zelf wel onder Keulen, Boktefiets, hij en... Ja, 3 denk ik. In die Voor zin mij, maakt- Ja, ik weet niet Bokniewicz meer- ik weet niet hoeveel het waren. erbij. In die zin maakt het natuurlijk voorheen ook niet superveel uit. Maar ja, nu mag je ook nog maar met 1 iemand tegen de scheidsrechter protesteren of wel belangrijk. verhaal halen. Dus in die zin komt het nu wel ietsje nauwer. Ja, nou, Mark kan wel goed lullen. Ja, Toch? ik weet niet of hij scheidsrechters kan omlullen, maar Hij kan wel, Hij kan wel heel goed praten, lullen. ja. Maar hij is zijn lievelingsnummer is hij ook al kwijt, hè? Hij had dat nummer 10. Ja, dat is Wat zo, heeft hij ja. nu? 12 volgens mij. ja, Wie heeft 10 eigenlijk? verder de Jong. Verder de Jong. Natuurlijk, ja. Ja, maar die Had komt hij dat daarna, niet gewoon, maar die komt daarnaast. En staat dat niet in de contractbesprekingen? Zo van, ik wil Dat staat sowieso niet in met... de nee? contractbespreking, Was je nee. daarmee akkoord gegaan? Nee. Was je ook Niet? niet- Nee? Nee. Nee, maar als jij zegt, ik kom heel graag, maar ik wil wel met nummer 10. Nou, dan had ik gezegd, dan moet je met verder bespreken. Echt waar? Ja, nee, ja, je geeft weer jongens een nummer. En ja, ik vind niet dat je dat hoort af te pakken omdat een nieuwe speler zou komen. Ja, maar sommige jongens spelen altijd met nummer 10. Maradona speelde altijd met 10. Die, Ga je nou ja, Maradona... nou, volgens mij moeten we nou een andere Ja, richting op Maradona. met Gaan we iets anders doen, Ja, jongens? iets anders Oké, iets bespreken. anders. Roelof, jij gaat Hey. mountainbiken. Ja. Ja, Weet je ook waar? Nou, geen idee. Waar ga jij toch mountainbiken? niet naar de Sallandse. Ik ga naar een heuvelrugje. Maar De dit keer Sallandse heuvelrug? Even op Utrechtse heuvelrug. Oh, Ja, ik ik ga had je nou- nog zo gewaarschuwd. Doe het nou niet. Met die kribbende lichtjes, toch? Ja, doe het niet. Doe het niet. Komt er dan koffie of komt er dan iets anders? Ja, dan komt de koffie. Heb je wel eens gedaan? Op een parkeerplaats bij de Utrechtse Heuvelrug. En dan even met de lampen seinen. Heb ik niet gedaan. Nee, ik zou het nog niet doen. Maar Oké. Roelof gaat het proberen. Want die denkt Op dat de advies van koffie hem, aankomt. er komt lekkere koffie, zegt Arjen. Mijn vader was vroeger vertegenwoordiger en die ging dan wel eens... dan was je het hele land door en dan zet hij de auto wel eens ergens neer op zo'n parkeerterrein. En je kent niet, van sommige parkeerterreinen weet je op een gegeven moment wel van... moet je misschien op bepaalde tijdstippen niet gaan staan. Maar dit parkeerterrein wist je niet. Dus die ging, Nee? die ging eventjes achterover, even een oogje dicht. En dan klopt er opeens zo eentje op het raam. Schrik zich Ja, dan dood. schrik je Die wilde een even. hoedje. Nou ja. Dan schrik je een hoedje. Ik weet niet of het gesprek hier beter van wordt trouwens. Hè. Nee, niet hè. We gaan door hè. We gaan door. Ik vond het wel een goede toevoeging. Vond je het een goede toevoeging? Ja. Ja? Ja, jij bent van anekdotes ook. Ja, zeker, zeker. Nou, eigenlijk Over wilde ik- anekdotes gesproken. Ja. Misschien nog wel een leuke anekdote. Lars, dat jij toen Cambuur bij je kwam... eigenlijk al een keer eerder bijna bij Cambuur was geweest. Hoe zat dat verhaal precies? Ja, toen heb ik met Dwight Lodeweeks en ik denk met Gerard van der Belt gesproken. Toen ik vanuit Veendam kwam. Gesprek gehad. Was positief. Alleen toen zaten zij nog van gaan we promoveren of niet. En toen hebben ze volgens mij uiteindelijk voor iemand anders gekozen. Ja. Ja. En jij had je schoonouders al verblijd, want zij komen hier uit de buurt, toch? Je schoonmoeder. Dus die waren helemaal blij. Onze schoonzoon gaat voor Cambuur spelen. Dan komt die Squam en Boy? Wat zei je? Waar komt je schoonmoeder vandaan? Weet ik niet precies. Nee. weet ik Weet jij niet waar je schoonmoeder vandaan komt? Nee. Nou maken we ons wel. Nou gaan we doen. Of neem je bij je schoonmoeder de telefoon ook niet op? het dorp noemen? Ik heb geen idee. Oh. Nee? Nee, Ergens in Friesland. ik heb echt geen idee. Wordt het gesprek hier Maar wel haar beter broer, van? haar broer die kan wel uit Leeuwarden. Haar broer komt uit Leeuwarden. Ja. En je vrouw? Mijn vrouw die komt uit Groningen. Oké. Geeft niks. Goed zo, jongens. Laten we doorgaan, toch? Laten we weer eventjes een beetje wat Gaan we het inhoud over de geven. doelstelling Oké. al hebben? Wat Ja, dat zijn gaan we daar nu naartoe? doen. Want je Staat bent er heel druk natuurlijk met de samenstelling van de selectie. Daar ben je heel druk mee bezig. Het is allemaal gelukt. En dan heb je de start. 4 wedstrijden gespeeld, 3 verloren. Ja. Welk woord omschrijft de start het beste? Zorgwekkend of dramatisch? Beide niet. Beide niet. Zo. Nee. Want de doelstelling, jij zei net van Cambuur moet eigenlijk bij de top 5 eindigen. Dat is realistisch. Dat is, Staat nu bij de laatste 5. dat is de ambitie van de club. En ik vind ook dat een club als Cambuur die ambitie altijd maar uitspreken. Alleen komt wel van een seizoen af waar je 13e bent geworden, waar het niet goed ging. Waarbij nou een transitie met heel veel nieuwe spelers en een bepaalde speelstijl die we willen implementeren. Ja, dat mag wel wat tijd vergen. En het is niet dat wij nu dit seizoen kampioen moeten worden. Alleen Maar met top 5 vind jij wel gewoon, dat moet eigenlijk wel. die ambitie mag je uitspreken. Alleen het is geen harde doelstelling. Als wij play-off halen. En dat kan ook ik zeg niet dat dat goed genoeg is voor Cambuur. Want ik weet ook wel dat de fans willen zien dat je wint. En zeker met het stadion en ambities. Alleen, wat ik zei, je komt van een bepaalde seizoen af waar je 13e bent. Dat is niet goed gegaan in het tweede seizoen zelf. Dat is ook duidelijk geweest. Nou, dan ga je een transferperiode in een window. Dan komen allemaal nieuwe spelers. Je wil dominanter gaan voetballen, aanvallig gaan voetballen, kansen creëren. Dat doe je ook. Dus ik denk dat je na 3 wedstrijden minstens 7 punten had moeten hebben.
heb je er maar 3. En dan kijk je alleen naar de resultaten. Alleen je kijkt natuurlijk vanuit mijn functie naar het proces. En het proces vind ik goed gaan. Was Dordrecht dan gewoon een collectieve off-day? Want dat was in die zin niet de wedstrijd die in de lijn paste van de weken daarvoor. Nee, dat klopt. Maar ja, Dat lag niet in de lijn der verwachting dat we daar zo'n prestatie zouden neerleggen. Maar je zegt, je had 7 punten moeten hebben. Dus je doelt dan op Helmond thuis. Oké, die had je eigenlijk wel moeten winnen. Of kunnen winnen, ook qua kansenverhoudingen. Qua kansen, en ik denk dat je Os ook had moeten winnen qua kansen. Ja. Dus dan had je eigenlijk 9 punten moeten De hebben. beste kansen waren wel Zeker. voor Os. Vond je? Nou, je kent ook in principe expected goals. Die waren voor Os hoger dan voor Cambuur. Dus dat is redelijk objectief vastgesteld dat die Maar dat hoog komt lagen. omdat daar ook een doelpunt bij zat. Dus die expected goalwaarde van een doelpunt is ook, wordt dat dan meegenomen. Maar ik denk als jij de kansen terugkijkt op beeld, dan hadden wij daar niet hoeven te verliezen. En zeker niet als je naar het spelbeeld kijkt. Nee. Maar nog laatste eventjes ben ik over ook de, met je over de eens. doelstellingen. Hè? Ja. Want jij zegt dan top 5. Dat moet je dan wel kunnen. Maar je moet wel meenemen dat je dus van vorig jaar dat je 13e bent geëindigd. Laten we even luisteren naar de trainer, Henk de Jong. Wat hij vindt van de doelstelling. Wij gaan een team dat gaat net samen om de bovenste plak. Dat moet voor iedereen wel even duidelijk wezen. Het is een groeiteam. En eigenlijk moet de club naar buiten treden en zeggen: oké, dit is het. We willen in 2-3 hier, we weer omhoog. En dit is het plan. En een goed plan maatje. Want oors had het idee of ze is elke keer mijn pistool op de kop. Hast u dat idee? Nou, je wist wel, het is, ik leef in de realiteit. Ik zeg steeds al, wacht je, ik zeg net eerste dit, eerste 4 dat. Wij zijn helemaal aan het taart eraan. We maar aan het eind van de rit, maar we kleerwijzen om bij de eerste 8 eindigen. Want ik vind dat kan bij de jet. Maar dat is nog net zo, dat is aan het eind van de rit. En dan geven we dan weer terug. En gebeurt er iets geks, hartstikke mooi. Dan hebben we Polonaise ter Hullehoes. Maar het is op dit moment net reëel. Dus in de realiteit leven. De spelers helpen, de staf helpen, supporters elkaar helpen. Maar dan ben we 2-3 waar we wezen moeten. Ja, dat zegt Henk de Jong. Kon je het verstaan? Ik kon het verstaan. Ja, is het niet gek dat jij dan zegt van... ja, ik vind eigenlijk top 5 best wel realistisch... maar dat de trainer eigenlijk zegt... jongens, we moeten vooral realisme prediken... en een top 8 klassering... dat is eigenlijk wat je van Cambuur kan vragen... en een top 5 is veel te ambitieus? Maar ik hoor hem alleen zeggen dat hij vindt dat wij de play-off moeten halen. Daar ben ik het volledig met hem eens. En dat dit een groep is die tijd nodig heeft, daar ben ik ook met hem eens. Want het is een hele nieuwe groep. En ook het samenstellen van de staf is anders. En de manier van voetballen is anders. Dus dat tijd nodig heeft, ben ik volledig met hem eens. En of dan nou de ambitie top 5 is of top 8. Ik denk gewoon dat je met Cambuur het hoogst mogelijke moet nastreven. En nu is het transferwindow voorbij. Is de selectie compleet. Dan weet iedereen waar hij aan toe is. En nou gaan we zien waar dit toe leidt. Ik moet je even onderbreken. Oké. Oh Want, nee. ja. Ik voel hem Het aankomen. is de tijd voor, Ja. jongens. Het bloedstollende speeltje. Oh, Waar heb ik nou weer onderlijn? Kom maar in, jongens. Omroep Friesland. Waar heb ik aan de telefoon? Ja, dat is natuurlijk de vraag. Hè. Waar heb ik onder telefoon? Je mooie vragen stellen, jongens. Het Maar programma alleen wordt eindelijk inhoudelijk. Ja, Ja, nee. alleen ja en dan en komt nee. maar die kutrubriek. En nou, de eerste vraag is voor jou, Andor. Zeg het maar. Hebt u iets inhoudelijks te melden? Nee. Nou, daar gaan we al. Nee. Oh, Nou ja. Roelof? bent u voetbaltrainer? Nee. Lars? Ben je oudspeler? Nou, we nog een rondje. Je kent hem alle treien. Wat? We kennen hem alle jaar. We kennen hem gewoon. Nou, vraag. Ben je op Friesk? Ja. Ah, ik hoor het. Nou, Zit u misschien aan een Bira Moretti momenteel en een pasta carbonara in Italië? Si, signore! het is Geert van Het is Tuin, Geert van Tuin. natuurlijk. Ja. Zijn eigen collega. Dag Geert. Nou, wat een mystery guest. jongens. Hallo jongens. Nou ja, maar toch, mis je u al een beetje? Ja, ik mis je een bol, maar ik moet je hem even schetsen hoe ik zit. Ik zit in Porto Ercole. Daar is ooit de bestemming geweest van de koninklijke families van 1959 tot 2012. En ja, dat is werkelijk fantastisch. Ik sta aan de haven, ik zie uit op een prachtige haven, bergen erachter, de temperatuur 30 graden. Ik krijg een fantastische Italiaanse lunch achter de rug. En toch mis ik hem. Toch wel, hè? Nou, even een inhoudelijke vraag, want daar ben ik toch heel tijd mee wandelen. Wat vies je ook van Afolabi? Ja, ik vond dat al in een zin. Ik moet eerlijk zeggen, ik dacht eerst dat het een grap was, maar het blijkt er dus toch wel weer te wezen. Waarom toch zo dat het een grap wie? Ja, ik denk, hoe kom je nou aan zo'n man? Ik heb lang gedacht van, gaat dit wel goed? Want ja,
Milan Smit die zou vertrekken, dat weer duidelijk. Dat ik van nou handel. Maar ja, dan wacht je toch, en dat begreep ik wel een beetje natuurlijk, dat Milan voort is. En dan heb ik toch het idee dat het wat tweede keuze is. Dat is tegelijk de vraag eigenlijk die ik wil stellen aan Lars. Is Afolabi tweede keus? Nou, Lars. Nee, dat was geen tweede keuze. Alleen deze optie kwam pas later beschikbaar. Ja. En daarvoor hebben we opties gehad, maar die waren of al weg of die zijn te duur geworden. Ja, en dan ga je doorschakelen naar andere profielen. En deze was in eerste instantie ook te duur, maar naarmate de window langer duurde, kwam die wel beschikbaar. Ja, maar Henk de Jong, het duurde vrij lang voordat Milan Smit wegging. En Henk had ook aangegeven van daardoor waren er een aantal spelers die wilden daar niet op wachten. Daardoor gaf hij eigenlijk ook min of meer aan dat er misschien wel andere spelers meer bovenaan het lijstje stonden dan deze Afolabi. Ja. Nou goed, hij stond er in eerste instantie nog niet op omdat hij te duur was. Afolabi? Ja, hij was niet haalbaar. Dus stonden er andere namen op het lijstje. Maar ja, een window is zo variabel en flexibel dat die lijsten kunnen nog alles veranderen. Ja, en wie deed er toen water bij de wijn? Uiteindelijk, ja, hij dus. Nou, zij, omdat hij dus goedkoper werd. De club, die zei van dan kunnen jullie hem goedkoper overnemen. Nou, niet overnemen, maar dan... Of goedkoper huren. Ja. En wel een optie tot koop hebben jullie ook? Dat klopt. Ja. Nou, hij is nog meer vragen, Geert, want dit gaat lekker. Ik vond dit toch best inhoudelijk, Geert. Valt me niks aan. Ja, dit weer wel tamelijk inhoudelijk. Nou, ik zie het direct even, voel ik in je discussie over de ambitie die het Henk uitspreekt. Er zit de nederige voorzichtigheid in. De ambitie die het Lars uitsprutsen had. Daar zie je de nederige ambitie wel in. Dat werd nou een beetje, nou ja, hoe zal ik het zeggen? Een beetje delberen. Maar doe ik het al een beetje afstandelijk lies hier in Italië, dacht ik, passen die 12 gewoon nog wel, Henk en de club? Is Henk net zijn ambitie wel, strookt dat wel met de ambitie van Cambuur? Nou ja. Hij knikt ja. Is dat een vraag voor mij? Ja, ik denk het wel. Want ja, wat wij ervan vinden, maakt de mensen toch niks uit. Nou, ik hoef niet te weten wat Arjen de Boer ervan vindt, Lars. Wat vinden jullie dat de ambitie van Cambuur moet zijn dan, Geert? Nou ja, ik ben het wel met Henk eens dat het niet zomaar komt. Ja, in die zin, als je het zo vertaalt, en dat doe jij, na competitie halen, vind ik een verplichting. Daar ben ik het mee eens. Nou zeg, ambitieus. Nou, als je het spelersbudget, denk ik, naast elkaar legt... en jij kent de spelersbudgetten beter dan dat wij ze kennen. Wij hebben wel kunnen een globale inschatting maken. Jullie zijn iets omhoog gegaan. Ik denk wel dat Cambuur qua spelersbudgetten bij de bovenste 5 hoort. En dat is toch altijd wel een soort van maatstaaf naar waar clubs eindigen of doelstelling. Jij zegt budget hoort. Ze horen bij de beste 5 qua spelersbudget. Nou, ik ken niet alle spelersbudgetten uit mijn hoofd, maar als ik zeg, ik bedoel, niet, maar Helmond Sport is bijvoorbeeld een club die... Ik denk dat wij in de buurt komen van top 6 qua spelers. Dus ze hebben echt al geïnvesteerd in voetbal ook. Niet alleen in het stadion, maar ook in voetbal, bewust. Ook omdat je natuurlijk een nasmaak van het vorig seizoen wil wegspoelen. En daar horen gezonde ambities bij. Alleen dat gaat niet in één keer. Dus je moet niet verwachten dat de nieuwe elftal in één keer bij de eerste 2 gaat spelen. Ik denk dat dat is wat Henk probeert te zeggen. Ja, maar jongens, we gaan naar via de rondtafel. Maar even Geert afronden toch? Dat is wel zo netjes, hè? En dan ken je weer de Vino Rosso. Zo is het, de Vino Rosso. Ja, Geert, even een vraag. Wanneer komt ze weer om? Ja, jongens, ik hoop je er bij de wedstrijd Cambuur Ajax, jong Ajax werd te wijzen. Ik denk dat ik dat red. Ik heb me ook accrediteerd, dus ik maai erin. Hartstikke mooi. Had je dat spul gewoon een jaartje? Nou, net een seconde speel Homayaatje. Maar dat is net zo bijzonder. Die is gewoon de baas. Oké, dankjewel. En de 16 Porto Ercolo, wist je wel dat Prins Bernhard de vakantievilla hier? Dat heeft hij toch kijk al even verteld, jongen. Dat het koninklijke hoes daar kwam. Luistert toch wel? Ja, maar dat ik de gelukkige olifant hiet. Oh. Ja, Elevante Felice. Kijk eens. Alsjeblieft. Nou, grazie mille, Geert. Prego. Oké, dankjewel dat die Geert Fortuyn. Altijd leuk. Nou, Manje zit hier weer. Manje zit hier weer aan tafel. Ja, zeker. Zo gezond. Waar hebben we dan meer aan tafel? Dat weet ik. Nee, ik dwang niks met dat te zeggen. Nee, nou, ik waar het wel te zeggen. Nijwieken, op die stoel. Wie denk je? Ferry? Nee. Oh. Nee, we hebben een heel soort toch wel klachten kregen van Heerenveen supporters. Het is toch iets te veel Cambuur. Oké. En vorige week waren we misschien een tikkeltje kritisch richting Heerenveen. Nu zit jij er. Dus we hebben gezegd, nou, daar gaan we wel wat mee doen met die kritiek. Volgende week zit op jouw stoel Pieter Kooi. Oké. Ja, dat is niet anders. Eigenlijk geen supporter, Pieter Kooi. Dus dat komt dan weer goed uit. Het ik heb verliezen bij SCR. Ja, daarom. Zo is het. Maar goed. Maar zit hij hier voor het scootje of zit hij hier voor... Nee, gewoon over... Maar jongens, dan zijn we 2 keer onderbroken door die doelstelling. Ja, en precies. Ik blijf dat echt een raar verhaal vinden.
Jij zegt hard van tevoren doelstelling top 5. Henk zegt heel lang, ik zeg niks. Ik zeg er niks over. En nu zegt hij top 8. En nu zeg jij van ja, we zijn het wel redelijk met elkaar eens. Ik snap ook wel dat je dat naar buiten zo moet doen. Maar het is toch een beetje raar. Als wij horen van, jij zegt doelstelling top 5... en hij zegt daar komt potentiale top 8. Dat is toch een beetje raar. Snap je dat wij dat vinden? Ik snap dat jullie hierop willen inzoomen op dit stukje. Nee, dat is onzin. Daar gaat het niet om. Ik zie gewoon 2 feiten. Jij zegt doelstelling top 5, hij zegt doelstelling top 8. Nou, dat gaat niet om dat ik erop wil inzoomen, dat ik tendentieus wil zijn of sensatie wil zoeken. Ik vind het gewoon raar. Ik heb begin van het seizoen gezegd dat Cambuur volgens mij altijd voor een ambitie moet hebben om in de top 5 te spelen. Ja. Ook zeker als je naar de achterban en het stadion kijkt. Alleen als jij 4 wedstrijden speelt en je verliest er 3, is het dan realistisch om nu nog steeds naar die top 5 te gaan kijken? Oké. Nou ja, toch? Want ik bedoel, Groningen stond in november 18e. Wat was het? 17e? En Ja, klopt, die zijn dus daar kan je ook aan refereren. Dus misschien... Er 4 wedstrijden onderweg, dan hoef je de doelstelling toch niet aan te passen? Nee, dat zeg ik ook helemaal niet. Ik zeg alleen Dik het wel op. dat de ambitie mag nog steeds top 5 zijn voor mij. Dat kan ook top 8 zijn. Het gaat erom dat wij weer met de play-off mee moeten doen. Dat Cambuur zich weer in de kijker moet spelen, voor de supporters aanvallend voetbal moet spelen. En ik denk dat wij een selectie hebben die dat beide zou moeten kunnen. Ja. Maar in die zin, een doelstelling is natuurlijk wel van belang, sowieso intern. Want daar kun je resultaten aan meetbaar maken. Daar kun je Henk de Jong langs de meetlat leggen. Oké, heb je voldaan aan wat wij als club verwachten? En dat geldt ook voor de Maar spelers. goed, daar kijk je natuurlijk over een langere periode naar. En dit is zo'n korte sample van wedstrijden, waarbij je net zo goed inderdaad 9 punten hadden kunnen hebben. En had iedereen dan geroepen, we moeten voor de eerste 2 spelen? Nee, dat zeggen we niet. Dan was dat. Goed, laten we het even hebben over... Nee, je bent Cambuur. Ja, ga nou weer de angel eruit. Nee, maar jij herhaalt je steeds zelf. Helemaal niet. Jawel, van top 4 dan top 8. Maar eventjes de statistieken van Henk. De statistieken van Henk zijn natuurlijk die zijn niet geweldig. Daar hebben we het vorige week over gehad. In het jaar 2024. 23 wedstrijden gespeeld, 14 keer verloren, 5 keer gewonnen, 4 keer gelijk. Dat is niet best. Toch? Daar verwacht je als Cambuur betere prestaties. Ja. Hebben jullie nagedacht om ook in te grijpen in de technische staf? Nee. Nee? Nou goed, daar hebben we een verandering in. Ja, natuurlijk. Barto is weg. Maar misschien jullie hebben ook heel lang geroepen van er moet een ervaren assistent bij komen. Volgens mij is Henk ontzettend ervaren. En heeft hij een keeperstrainer die ervaring heeft. Peter van der Vlag, Jeroen Burghout, 39. Een jonge trainer Rick Rijnsma, die ook zijn aandeel daarin heeft. 2 performance jongens erbij. Dus ik denk dat we een hele uitgebreide, gebalanceerde staf hebben. Maar er was toch sprake van om nog een ervaren extra assistent erbij te halen? Dat klopt, maar dat moet ook financieel kunnen. Dat moet in de samenstelling van de staf kloppen. Ja, als dat niet klopt, dan moet je denk ik niet doen om te doen. En we hebben de voorbereiding gezien en we vonden dat dit een goede samenstelling was. Zijn er nog prangende vragen, jongens? Want we gaan alweer richting het oeren. Dus, ik wil nog wel even, de jeugdopleiding zit toch echt goed op de rit, moet ik zeggen. Ja, dat heb ik knap. Oké, ja, zeker. Want jullie hebben een heel soort nieuw talent. Dat zagen we natuurlijk vorig jaar al. Die er allemaal boven komen drijven. Zeker. En toch zijn die jongens, ik bedoel, Wiebe Kooistra, Joram van der Veen, Tariq Messera, Tony Jonke. Matthias Nati. Ze kunnen net nog niet die laatste stap zetten, zeg maar. Misschien, ze zijn ook nog jong. Tenminste, de meeste. Maar verwachten jullie dat nog? Nou, ze zijn nog heel jong. Kijk bijvoorbeeld naar hoe lang heeft dat is misschien een rare vergelijking, maar hoe lang heeft Phil Foden nodig gehad om bij Manchester City basisspeler te zijn? Ja, dat werd pas op zijn 24. Ja, maar ik mocht zo net niet Mark Diemers vergelijken met Diego Armando Maradona. We gaan wel ik heb geen spelers vergeleken, maar de situatie. Matthias Nati gaan we vergelijken met... Nee, maar ze hebben heel veel potentie. Maradona is. Ja. Maar wanneer is het dat ze echt die stap gaan maken? En ze moeten in ieder geval perspectief hebben op speeltijd. En daar hou je rekening mee als je de selectie samenstelt. Dus je gaat niet het volledig dichtspijkeren, omdat je ook zo'n goede jeugdopleiding hebt. En daar ben ik heel blij mee. Dat zie je ook. Nou goed, afgelopen weekend waren er wat partijtjes geweest bij de jeugd. Niet allemaal gewonnen van Heerenveen volgens mij. Maar... Nee, de onder 19 dacht ik. Ja, die verloren volgens mij in 5 minuten. 2-0 voor, 3-2 verloren. De meiden? De meiden hebben eerste wedstrijd. Ja, in het stadion. Oké, maar veel belangrijker is natuurlijk van komende vrijdag en dan die maandag daarop. Hij haakt af. Hij haakt af. Nee, hij haakt af. Na 2 wedstrijden. Bij de voetbal, hij gaat door, dat zei ik. Inhoudelijk over de jeugdopleiding, scouting, maar dat vindt hij niet interessant. Dus. 2 wedstrijden. Eerst natuurlijk thuis tegen... Help me even. Jong Ajax. Jong Ajax en daarna tegen Rode JC. Dan volgende week dinsdag. Henk de Jong is toch altijd trainer? Zeker. Goed zo. Nou, dan is het toch altijd fijn dat we dat even helder hebben, jongens. Jos Salté zei ook dat hij wordt nooit ontslagen, hè, Henk de Jong.
Is het zo? Heb je dat? Ja. Nou, dat heb ik niet meegekregen. Oh, dat zei hij bij Goedemorgen Eredivisie, ESPN. Dat zei de visie, ja, precies, ESPN. Jongens, we zijn bij de overdenkingen. De overdenkingen, en je moet kiezen. En we komen er niet op terug. Oké. Maar je moet een keuze maken. We beginnen met Roelof. Oh, leuk. Roelof, De Sallandse of de Utrechtse? nee, Oh, voetballen of mountainbiken? Ja, ik kan niet meer voetballen. Ik wil niet meer. Dus mountainbiken? Ja, mountainbiken dan. Lekker, man. Mountainbiken. Andor, een top 5 klassering of toch liever een top 8 klassering? top 4. Top 5. Ja. En de laatste is voor Lars. Wat vond je van dit programma? Duim omhoog, duim omlaag. Ik zal een duim omhoog Ja, doen. duim omhoog. Ja, dat is mooi. Dank Lars, je. mag je dank zeggen. Ik vond het een buitengewoon leerzame en productieve aflevering. Al was het alleen maar dat we hebben afgesproken dat je wat vaker de telefoon op gaat nemen als Andor jou gaat bellen. Ik zal een duimpje erbij zetten als hij belt bij zijn naam. Ik vond het leuk dat je er was. Volgende week dan zit op die stoel dus de sponsor, een van de grote sponsoren van Cambuur, Pieter Kooi. Ik zou zeggen, graag ontan ons na je weekend. Dag.